Het college van burgemeester en wethouders heeft de perspectiefnota 2015 gepresenteerd. Er moet voor 15 miljoen worden bezuinigd, maar er zijn ook investeringen nodig in de stad. Wethouder Brugging deed de uitspraak: de verandering begint bij ons. Wat bedoelde hij daarmee? Wat we daarmee bedoelen is dat wij in deze perspectiefnota een grote opgave hebben te tackelen als stad. Dat we daar nodige vragen van de samenleving, veel vragen van de samenleving. Maar dat kun je in onze optiek alleen maar doen als je ook bereid bent om naar jezelf te kijken. En dat betekent dat we in de ambtelijke organisatie, maar ook in de bestuurlijke organisatie en ook in de raadsorganisatie ook gaan bezuinigen. En wat houden die bezuinigingen in concreet? Nou, wij willen fors krimpen in de ambtelijke organisatie. We hebben sowieso al 46 FTE opgenomen in deze bezuinigingsronde. Maar daarnaast gaan we ook kijken of we in de outsourcing, dus het buitenplaatsen van ambtenaren buiten de ambtelijke organisatie, om daar ook nog te verdienen. Daar willen we minimaal 10% ook op besparen. Die ambtenaren die komen dan in een andere dienst of in een ander dienstverband. Dat is allemaal nog nader uit te werken. Wil overigens niet zeggen dat ze dan hier niet in het stadhuis zouden kunnen werken. Nee, want ik bedoel, dit is toch ingericht op 500 mensen en dan zou je 200 plekken minder hebben. Nee, dus daar zullen we ook fors op inzetten. Dus de werkgelegenheid die behouden blijft, om die dan ook zoveel mogelijk in het stadhuis te houden. Ik denk dat dat ook heel logisch is. Het stadhuis staat er nog niet zo heel lang, dus dat willen we goed gevuld houden. Bovendien gaan we ook kijken of we bij andere publieke organisaties ook misschien hier mensen binnen kunnen krijgen. Zodat het echt een multifunctioneel gebouw zou kunnen gaan worden. Niet alleen voor gemeenteambtenaren, maar ook voor ambtenaren eigenlijk uit andere organisaties, begrijp ik. Ja, nou ja, we hebben het ook in de presentatie ook een huis van de stad genoemd. Nou, zo zou het zich ook echt kunnen ontwikkelen als het gaat om de mensen die hier werken. Hoe denkt u dat het gaat worden? Gaat het lukken? Nou ja, dit is een perspectiefnota van het college. Daar moet nog over gesproken gaan worden. Daar moet de raad nog over besluiten. Uiteindelijk zal dat ook doorvertaald gaan worden in de begroting. Want bij de begroting nemen we pas echte beslissingen. Ik denk dat het ook goed is om dat nog even te vermelden. Dat zal eind van het jaar zijn. Ik denk rond november van dit jaar. Maar het is wel onze inzet om het te doen. En als we zo besluiten, dan gaan we het ook uitvoeren. Ja. Er is behoorlijk wat ambitie bij het college. Ja, er zit veel ambitie. En de ambitie is bedoeld voor onze almeloze inwoners. Daar zijn we voor aan de bak. Daarvoor zijn we gekozen. En er zijn grote problemen in Almelo. Dat weten we. En we hebben in deze perspectiefnota echt gekozen om die problemen die het grootst zijn ook echt aan te pakken.